Het idee is ontstaan in 1974. We kwamen elkaar als een stel oud schoolgenoten, klasgenoten tegen in een bar aan een biertje. En vonden het zo gezellig dat we elkaar daar weer troffen. Het was oude jongens krentenbrood en we hebben gezegd, we moeten elkaar wat vaker zien. Hoe gaan we dit organiseren? En toen kwam het idee naar boven. Iemand zei van, nou, misschien moeten we een vlot bouwen. Dan moeten we dat doen, bouwen en dan gaan we ook varen. Dus dan treffen we elkaar gewoon heel erg veel. Ik weet nog dat ik de volgende dag wakker werd en dacht, nou, dat is leuk onder het genot van een biertje. Maar even later kreeg ik telefoon en er waren zoveel tonnen geregeld. En de eerste sterke jerk heeft nog geen 500 gulden gekost om klaar te maken. Die is gewoon letterlijk van wrakhout en oud materiaal hebben we die gebouwd. Daar hebben de Friese meren mee bevaren, hebben geprobeerd Engeland te bereiken, wat mislukt is. We hebben schipbreuk geleden op de Noordzee, maar hebben toen wel besloten een nieuwe te bouwen. In 1976 hebben we een nieuwe gebouwd. Daar hebben we Engeland mee gehad, hebben we voor de Tower Bridge in Londen zijn we langs gevaren. Daar is de Nederlandse ambassadeur, die in Engeland gestationeerd was, aan boord gekomen. En eigenlijk is daarna het plan geopperd van, nou ja, nou willen we de oceaan ook over. Nou we de zee over zijn, willen we ook de oceaan over. En toen hebben we in 1978 zijn we begonnen met de bouw van de derde sterke jerken. Van uiteraard iets degelijker materiaal dan de eerste twee. En dat die degelijk genoeg was, dat blijkt. Want nou ja, Curaçao hebben we dan niet gehaald, uiteindelijk wel, maar in eerste instantie niet. Want we zijn hier dus bij Washikemba in 1979 op de rotsen geslagen. Dat is de story zo'n beetje van de eerste drie sterke jerkers. En tijdens het reizen op het oceaan pakken jullie ook de plastic, maar jullie doen ook daarmee onderzoek van waar komt dit plastic? Nou, met die derde sterke jerk hebben we dus eigenlijk niks met plastic gedaan. Maar dat was nog in de periode dat de oceaan erg vervuild waren met olie. Dat is helemaal opgelost inmiddels. Hè. De olievervuiling komt godzijdank niet echt veel meer voor. Maar dat was in die periode absoluut een van de onderwerpen die hoog op de agenda stonden. Dat hebben we aangepakt. We hebben aangetoond door middel van een sleepnet wat we naast het vlot hadden geplaatst. En elke dag werd dat geleegd en daar vonden we elke keer weer olieresten in. Dat is allemaal genoteerd, ook verzameld. En zo konden we aantonen dat we de vervuiling op de Atlantische Oceaan, maar ook op de Noordzee, dat die wel degelijk aan de gaande was met olievervuiling. De plasticvervuiling die we nu willen aanpakken, was toen nog helemaal geen sprake van. Er was al wel wat plastic hier en daar, maar zo erg als het nu is, de beelden gaan de hele wereld over op dit moment. Er zijn veel initiatieven, godzijdank, gelukkig, om die plasticvervuiling aan te pakken. Want nogmaals, we vergiftigen onszelf op termijn, gaan we er allemaal aan. Als we nu niet ingrijpen, dan komt het niet goed. En wij willen graag ons steentje daaraan bijdragen.